Het gaat net eens om zo'n grutte opknapbeurt. De batten en de klaaggelegenheid ben wel in orde. Alleen het zonbed moet vernaaid worden. Maar daar is geen geld voor. Nou, het is gewoon een bonke hut, zat je schijn. Er komt een heel soort water. Vanuit het waterbassin komt gewoon het zandbed in. Dus de walviskoeling die zal hier en daar aangepast moeten worden. Eigenlijk het hele zandbed moet gewoon aanpakt worden. Gewoon compleet vernaaid worden. Zodat er weer volop sprong kan worden hier in de jouwer. Een periode weer de sprake van woningbouw op het plak van de skonsen en tegeer met de gemeente wie er plan voor een nieuwe accommodatie bij bowling- en zelencentrum het Horske. Door het opgaan van de gemeente Skasterlaan in de Frieske Marren en Jildpine stiet dat proces al jaren stil. De man die erover ging, die had een andere functie gekregen binnen de gemeente. En nu weten wij niet meer waar we wijzen moeten en we komen er gewoon net verder in. Het Fries Kleepersboen, dat de competitie organiseert, is teleurgesteld dat de jouwer oorjekkert. En Perilien is de Westereen er ook al mee ophouden. En nu binnen er nog maar 6 wedstrijdskansen oer. Wij zijn natuurlijk wel geïnteresseerd geweest om wat wedstrijden uit te scoren in de afdelingen, maar we gaan ze eigenlijk in de jouwer houden wilt. Want ja, met 6 afdelingen die weer naar sprongen wordt het wel heel snel al leren. Een woordvierder van de gemeente jouwt Joert voor eerst geen zicht op stiepen. De vereniging moet eerst maar eens contact zoeken om de situatie te bepraten. Nou, ik leer het misschien iets aan de late kant nog, maar dat gaan we zeker doen.